Erzan Montag is de regisseur van deze productie, de decorontwerper en ook de kostuumontwerper. De decors van Erzan Montag zijn nogal bombastisch, zou ik maar zeggen. Heel veel werk, arbeidsintensief, maar altijd zeer leuk om te doen, omdat het altijd iets vernieuwends is voor ons in het atelier. Veel groter dan dit gaat het niet vaak worden, denk ik. Het is vooral veel, want het zijn eigenlijk 2 decors. Je hebt een voor- en een achterkant. Voor ons is het een grote productie en zeker omdat alles nieuw en aanmaak is. Ik denk dat ik een totaal van 44 kledingstukken aanmaak met mijn team. Wat je vooral moet leren is proberen in het hoofd van de ontwerper te kruipen. Decor, de props, alles hoort eigenlijk samen om één sfeer te maken. Het beeld is 6,50 meter hoog, vervaardigd uit piepschuim. Ik denk zowat het grootste beeld dat ik al heb mogen maken voor Opera Ballet Vlaanderen. De bedoeling is dat er een betonlook opkomt. Brutalisme, denkt Sovjet-brutalisme. Ja, wat je natuurlijk hebt is geen vrolijke sfeer. Toch wel een klein beetje luguber en intriges en al die dingen. En dat vind je in het grauwe en het grijze van de kostuums terug. Ik vind dat het bij Erzan toch altijd modellen zijn of een mix van die minder hedendaagse dingen zijn. Ze zijn heel futuristisch soms voor mij of het zijn uitdagingen. Ik sta op een druipplateau, dat stuk. Dat is echt een gigantische job. Hè. Dit zit allemaal vol met verdiepingen en met trappen. Ja, dat is hier een poppenkast eigenlijk, hè, waarbij je hier binnen kunt en dan daar weer naar beneden en daar naar vooruit gaat. Hè. De hoogte van het decor is 7 meter. De hoogte van ons atelier is 6 meter, dus we kunnen het hier niet in zijn geheel opbouwen. We hebben eerst het onderste deel gebouwd, op de vloer alles afgetekend. Toen het klaar was, weggehaald. Dan het bovenste deel op dezelfde plek opgebouwd. Het is eigenlijk een puzzel in 5000 stukjes. Kijk, hier ligt een klein gedeelte. En het is allemaal goed gelumberd, maar we moeten ter plekke ook nog allemaal vanaf nul op gaan bouwen. Je kunt alles tekenen en ontwerpen wat je wilt, maar ik vind pas de magie ontstaan als je het effectief kunt maken. Bij een eerste kostuumpas natuurlijk zie je pas het volledige beeld. Je kan dat op voorhand zien op een paspop, maar het geeft toch een heel ander beeld. De creatie ligt voor mij echt wel in het draagbaar maken. Je kunt het wassen, kunt het aan- en uitdoen snel. En ik vind dat eigenlijk de magie en het leuke aan mijn job. Omdat een ontwerper is niet bezig met hoe functioneel een kledingstuk moet zijn. Je is echt bezig met een sfeer en een beeld te creëren. En dan is mijn job om die eigenlijk te perfectioneren. En dat vind ik heel leuk. Er is een bepaalde vrijheid binnen een totaalconcept, waar we natuurlijk allemaal gretig gebruik van maken. Om zo tot ons voldoening te komen en dat is altijd zeker het geval bij Erzan.